Vanavond is in zijn woonplaats Den Haag Alfred Lagarde overleden, de stem van Veronica. Lagarde werkte bij de VARA voordat hij in 82 de overstap maakte naar Veronica. Daar presenteerde hij radio- en televisieprogramma's, waarvan het muziekprogramma Countdown Café het bekendste was. Tot zover Countdown Late met David Bowie. Vergeet niet te kijken en te luisteren naar Veronica op 10 april aanstaande, want dan is er weer de top 100 aller tijden. Lagarde, die 49 jaar is geworden, stierf van een hersenbloeding. Woensdag wordt hij begraven. Het is ook hier Alfred Lagarde is gestorven aan de gevolgen van een hersenbloeding. En op zondag kun je kijken naar The Man Next Door bij Veronica. Alfred Lagardes stem was het geluid van Veronica op radio en televisie. Lagarde begon zijn carrière bij de VARA en werd het meest bekend met het programma Countdown Café. Hij bracht rockmuziek onder de aandacht van de luisteraars. Collega's noemen hem dan ook de verpersoonlijking van rock'n'roll. Als er wilde verhalen over Hilversum te vertellen zijn, dan speelde Alfred daar altijd wel een rol in, moet ik zeggen. En op een hele leuke wijze vaak wel. Eigenzinnige man met de mooiste stem. Veronica blijft gebruik maken van Lagardes stem in spotjes. Het station heeft namelijk veel ingesproken tekst bewaard. De radiowereld is vandaag opgeschrikt door het overlijden van Alfred Lagarde. Deze Veronica-corrivee overleed gisteren, volstrekt onverwacht, op 49-jarige leeftijd aan een hersenbloeding. En wij staan stil bij het overlijden van een markant stemgeluid. Dat zijn toevallen. Hallo, Vincent. Hallo, Vincent. Ja. Hey. Hallo, ja. Deze band die je nu hoort... Alfred Lagarde presenteerde jarenlang Countdown Café. Later deed hij de co-presentatie van Radio Romantica. De laatste tijd was hij te horen op het alternatieve radiostation Kink FM. Nou, ik was wel geschrokken hoor, moet ik zeggen. Ik vond het absoluut niet leuk. Het is toch een bloedbroeder, Alfred, altijd geweest. Maar je moet wel constateren dat hij geleefd heeft, dat zonder meer. Erik de Zwart leerde Alfred Lagarde kennen als collega-discjockey bij Veronica. Een bijzonder markante persoonlijkheid. Een jongen die in ieder geval ging voor de perfectie in het gebruik van zijn stem. En ging voor de perfectie van waar hij zich mee bezig hield. En voor de rest een heerlijke chaotische leven. Wat hem soms wat moeilijk handelbaar maakte. Maar een goed mens. Kijk, wat Alfred kon, kon niemand anders. En wat hij maakte, dat was kwalitatief zo verschrikkelijk goed. Dan krijg je het super dikke Veronica-blad tot 1 juli 92 voor mijn... Alfred Lagarde verwierf vooral faam als de stem van Veronica. Zo lekker als... Ik mag hopen dat zijn stem nog lang te horen is in spotjes, want dat is toch wel waar hij het echt het meest bekende mee geworden is en wat hij ook het beste kon. De mooiste stem van Nederland. De manier waarop hij met zijn stem om kan gaan, dat kan niemand anders. Alfred Lagarde, dat is de stem van deze eeuw voor mij. Jong, snel. Veronica blijft als eerbetoon aan Lagarde de spotjes met zijn stem uitzenden.